Ik sta aan de rand van een van de mooiste natuurgebieden in Nederland. Nationaal Park de Oosterschelde. Het is laag water, enorme oppervlaktes vallen nu droog. En ik zie hier massa's vogels. Natuurlijk veel meeuwen, maar ook kluten, schorreksters, nog een paar steenlopers, tureluurs hoor ik. En ik hoorde zelfs een dwergstern, want die broedde hier aan de andere kant van de dijk in de Klein Beierenpolder. Ik sta in het landbouwhaventje van Vianen bij Oosterland. Dus op Schouwen-Duiveland. En in de buurt van deze locatie, maar ik herhaal, in de buurt, dus niet hier, filmde ik een aantal weken geleden strandplevieren. De meest zeldzame soort plevier in Nederland. Je hebt er drie. De kleine plevier, de bombekplevier en de strandplevier. En van die drie is een strandplevier het meest kwetsbaar en zeldzaam. Maar hier in de Zeeuwse Delta broedt hij nog op een paar plekken. Ik filmde een mannetje, ja, kijk hem hier in beeld en je ziet meteen, dit is een hele lichte plevierensoort. Als je die vergelijkt met bijvoorbeeld de kleine plevier, die heeft een zwart maskertje, heeft gele oogringen, is veel donkerder gekleurd. Maar die strandplevier is heel licht, dat is het opvallende aan die strandplevier. Dit is een mannetje, je ziet, hij heeft een bruin petje, heeft hier en daar een zwart streepje, maar daar houdt het ook wel mee op. Het vrouwtje heb ik maar heel kort in beeld gehad. Is wat bruiner, is wat onopvallender, zoals bij heel veel vogelsoorten. Nou ja, die strandplevier is helaas bedreigd, ernstig bedreigd zelfs. En dat heeft er alles mee te maken doordat stranden en andere zanderige gebieden in en om de Oosterschelde en aan onze kust heden ten dagen veel te druk zijn. Ja, wil je gaan zwemmen, dan ga je naar het strand en dat doen we massaal. En daarmee verstoren we dit soort kwetsbare vogels die gebaat zijn aan rust. De strandplevier dus, hij is er nog. Hier en daar, in Zeeland en langs de oevers van de Oosterschelde.